1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De situatie bij het rijbewijsbureau op Curaçao is niet op orde. En als gevolg daarvan kunnen de rijinstructeurs niet hun werk verrichten. En dat betekent dat ze ook geen inkomsten hebben. Dat zeiden enkele rijinstructeurs die vanochtend een actie hielden bij het rijbewijsbureau. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kid Martina, kwam direct een kijkje nemen, sprak met de rijinstructeurs en liet weten dat hij wil gaan werken aan structurele oplossingen voor een probleem dat al lang bestaat. Bij de coronabesmettingen van de afgelopen tijd is de Delta-variant het meest dominant. Dat heeft de overheid gisteren bekendgemaakt. Er zijn wel gevallen van andere varianten, zoals de beta, gamma en alpha variant ontdekt, maar die zijn minimaal. Op Curaçao waren gisteren 652 actieve coronabesmettingen. Er liggen op dit moment 8 mensen in het ziekenhuis, waarvan 4 op de intensive care. Bij 7 van die 8 mensen gaat het om personen die niet gevaccineerd waren. En bij 1 persoon ging het om iemand die binnen de 2 weken na de laatste vaccinatie toch ziek is geworden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De regeringspartij PNP heeft gisteren besloten Rui Sandro Seintje voor te dragen als nieuwe minister van Economische Ontwikkeling. Dat gebeurde na een vergadering waarbij gestemd werd over de vraag of Seintje de nieuwe kandidaat moest zijn. 55 mensen stemden voor, 21 tegen. Seintje is daarmee de nieuwe kandidaat en dat betekent dat de PNP niet verder gaat met Ramon Chong. Hij zou oorspronkelijk minister van Economische Ontwikkeling worden, maar kwam niet door de screening. Dat besluit gaat Chong samen met zijn advocaat aanvechten. De Extra schrijft vandaag over problemen bij Playa Piscador. Het strand werd voorheen vooral gebruikt door vissers, maar is de laatste tijd heel populair geworden bij toeristen. En dat zorgt volgens de krant voor andere problemen, onder meer wat betreft parkeren. Volgens de krant moet er snel iets gebeuren, want de afgelopen tijd waren er verschillende incidenten. En het is zonde als zo'n mooie toeristische plek daardoor wordt overschaduwd, aldus de Extra. Het Centraal Bureau voor de Statistiek op Curaçao heeft gisteren cijfers bekendgemaakt over het bruto binnenlands product in 2020. De economie op Curaçao nam in dat jaar af met 18,4% en die krimp is uitzonderlijk. In de jaren daarvoor was er op Curaçao steeds sprake van een relatief kleine krimp, bijvoorbeeld 1% in 2016 of 2,2% in 2018. Maar door de coronacrisis is de economie nu wel heel zwaar getroffen, aldus het CBS.
Volgens de voormalige minister van Economische Ontwikkeling, Steven Martina, zijn de cijfers van het CBS geen verrassing. We wisten dat er sprake was van een enorme krimp tussen de 18 en 20%, aldus Martina. Gisteren zei hij tegen de Extra dat de belangrijkste uitdaging nu is het herstellen van de economie. Volgens hem heeft Curaçao veel potentieel en heeft hij een plan achtergelaten die kan leiden tot meer dan 15.000 nieuwe banen. Hij hoopt dat de nieuwe minister van Economie ook aan deze plannen gaat werken. Eerder deze week werd bekend dat SVB heeft aangekondigd te gaan korten in de subsidie aan zorginstelling Bethesda. Volgens Bethesda heeft dat enorme gevolgen voor de zorginstelling. Extra sprak gisteren met dokter Natasja Rogwanner. Zij benadrukt dat er snel een oplossing moet komen en dat aanstaande dinsdag de directie van SVB samen met het bestuur van Bethesda om tafel gaat zitten om te kijken of er een oplossing kan worden bereikt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.